We zitten aan tafel met Reni Hoekstra, voorzitter van het bestuur van Glinsterstaten. En volgens mij wie juist het persbericht. Dus het is vers van de pers. Het is heel vers van de pers. Ja. Je mag me gauw voelen. Ja, nou, dat En even een correctie. Voorzitter van het bestuur van Stichting Sociaal Cultureel Burgum. Ja. Maar ja, vroeger heette dat Kiehal. Als je het weer eens gelezen staat. Maar snap wat ik bedoel je? Ja. Keren, dat is de welwijzende organisatie hier in die zesde deel. Ja. Maar waarom no-pos? Want de Keren bestaat al wat langer. Die relatie met Keren is natuurlijk ook wat langer. Wat is nou de reden voor een fusie op dit moment? Ja, nou, de grootste reden is dat het net zo makkelijk is om het bestuur voltallig te krijgen. Dus ik ben al oorlier op ziek naar mensen die in het bestuur willen zonen voor de stichting. En dat is net zo makkelijk. We draaien oorlier met z'n fjouweren, maar ook 4 wezen. En in april hier er al 2 uitkind, maar die ben zitten bleu, want je kunt net al samen loslitten. En toen in april, maken we zo wat zwargen, want je bent wel verantwoordelijk voor het hele gebeuren. En er zijn 2 werknemers wat wie verantwoordelijk voor wie en alles wat er georganiseerd wordt door regie. En wie binnen er dan mij verantwoordelijk voor. Dus toen hebben we de gemeente opzocht en hebben we zwaar uitsprutsen. Ja, hoe maken we dit? We kunnen net opstappen, want dan draait het helemaal niet meer. Dan valt alles voort. Dat is net wat we willen. Want het is een heel mooi plak. Glinsterstaat is een prachtig gebouw. En er wordt een heel soort georganiseerd. En het is steeds meer onder de bewoners van Burgum een begrip hoe het worden in Glinsterstaten. Ze had het weer net zo makkelijk, die oergang van Kiehol naar Glinsterstaten. Dus er moest wel weer wat ondien worden. En dat gaat helemaal prima. Dus dat word je ook net loslitten. Dus toen hebben we met de gemeentelijijn en we zijn van Keren is een grote organisatie, is verhuld het sekste deel en Achterkaspelen dwaande mij alle jaar werkzaamheden van 0 tot 100. Dat is ook wat ik doe. Hoe mooi zou het wezen als er een geerwerking komt. En dan zijn er verschillende mogelijkheden en uiteindelijk ben we uitkomen op een fusie. Dus het bestuur dat heft zichzelf per 1 januari 26 op. En dan had de stichting 54 jaar bestaan. Ja. Dus, maar wat zal er dan, wat verhoort er? Wat voor mensen, met begin van de week even telefonisch contact. En toen zei ik al van, de mensen die had het idee dat het altijd al zou weer. Ja. Dat het om een keer voel. Ja, dat is wel interessant, hè? Wat het dan deze omroep ben ik altijd nog meest niet neer, maar ik nog steeds slot, ja. Zo ben je woord bewoond. Ja. Dus wat dat betreft, snap ik dat mensen die naar de studio in Glinster staan, dan nog op het postkantoor. Dat snap ik wel. Ja. Maar wat gaat er aan dan verhoren? Want Jim had dan net zelf weer van... Jim, normaal is het bestuur van Glinsterstaten of van deze stichting dan... Jim was natuurlijk wel beleerd, wat er gebeurt en wat er net gebeurt. Maar dat is dan, vanaf dat moment is dat het einde verhaal. Ja. Wat verhoort er dan? Er zullen net heel veel verhoren in eerste instantie. De grootste verhoor, dat klopt. Ja. Nou, voor het personeel... juist dan altijd, hè? Voor het personeel, die werken daar en ontleeren en die weten precies wat ze doen moeten, wat er van hun verwacht wordt. En dat zal ik ze teruggeven. De vrijwilligers hebben hun taken en die gaan daar ik mee terug. Een verhoring zal wezen als er wat meer mensen van keren omstappen gaan in het gebouw. En dan denk ik vooral om de buurtwerkers en de jongerenwerkers. En de jongerenwerkers die zitten ik al bij Glinsterstaten in dat houten gebouw daarachter. En de buurtwerkers die weer niks aan doen dan wel in Glinsterstaten, maar het zal meer worden. Je weet zelf ik wel van in de rin van de tijd zal er wat meer dingen verhoren. En ik denk de grootste verhoring zal mogelijk wezen als er wat meer jeugd in Glinsterstaten commercieel. Dat is een beetje wat ik denk, maar dat tijd zult leren. Maar verder alles wat... Denk je of hoop je dat? Dat hoop ik. Ja, maar dat verhaal jij ik al, zolang ik hier in Burgum omstap, sinds 81, jij dat verhaal altijd al, dat een doel is en het lukt maar net. Nee. Het is net zo makkelijk om u te vinden wat het dan mij te krijgen had. Nee, want achter Glinsterstaten, die ruimte is verbouwd speciaal voor dat het zo'n jongerencentrum kan worden.
Dat is hulp. Het stationnetje, hè? Ja, nee, daarvoor zou het inderdaad een jongerenplak worden. Dat is jammerlijk mislukt. Om allerlei redenen. Dus wat moet er gebeuren om dat wel van te krijgen? Ja. Ja, gelukkig is het net mijn taak. Nee. Daar zijn mensen voor die ervan vertellen worden en die er verstand van hebben. Ja. En we hopen wel dat een verhoring wordt. De buurtwerkers ik meer gebruik maken kunnen van het gebouw Glinsterstaten. En de jongerenwerkers. En het stationnetje, dat doet het wel hartstikke goed. Ja? Dus dat weet ik gewoon. In Hudde Griep, daar draait het heel goed. Ja. Oors dan in Hudde Griep. We zouden wel willen dat we meer jeugd bereiken. Ja. Nou goed, ik kan het herhalen, maar dat is een probleem. Ja. Bij elke club maar zit, denk ik. Ja, dan krijg je het kwartlingen, die zitten in Boetenpost zitten met precies hetzelfde verhaal. Het is blijkbaar met jongeren net meer zaken te porren voor. Was het vroeger in die 60 stond wel hier staan. Hier staat jeugd zo. Ja, dan maak ik eerlijk gezegd dat de Pipkins ze worden en nu zondag op is. Nou ja, maar er ben natuurlijk een soort keten. Dus je kiest in de keten zitten en dan ga je net in Glinsterstaten zitten. Ja. Maar misschien komt er een omslag en gaan wij dat nog beleven. Maar je bent eerst geëxcuseerd van heel soort werk, denk ik. Ja, dat klopt. Ja. En vooral ik voor verantwoordelijkheid. Want dat blow je wel veel. Hè? Je bent verantwoordelijk voor wat er al geruild en zeilt. En dat kunnen we nou loslitten gaan. Ja. Dus dat wij is heel de komende tijd vast nog meer hoe je eerst dank omdat je naar de studie komen kon op zo'n korte termijn. Rennie Hoekstra, voorzitter van Stichting Sociaal Cultureel Werk. En dat is ooit begonnen. In een kijk, dat weet ik net. Wie stond misschien wel. Achter de squad zit ergens. Hè? Gewoon, dat zoek in, dat weet ik net. Ja, werd een merken geweest. Ja, dat is ooit in jeugd zo begonnen. Ja, dat is 4 van mijn tijd. Ja, precies. We hebben de muziek en die wil steeds loerder. Dat houdt in dat die technicus op begint te jagen. Vandat we ermee ophouden moeten. Dikke dank nogmaals. Waarom naar de buren? Weer een succes in de burendag trouwens? Ja?